President Chandrika Prasad Santokhi heeft gisteren een bilaterale ontmoeting gehad met de premiers van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Het staatshoofd onderstreepte de historische banden die tussen de Nederlandse Antillen bestaan en gaf tegelijkertijd aan dat deze banden zullen worden geïntensiveerd. De Surinaamse president zegt uit te kijken naar uitbreiding van de samenwerking op het gebied van de handelsbetrekkingen, als ook op gas- en oliegebied. Veiligheid, drugsbestrijding en toerisme. Als CARICOM-voorzitter heeft Santokhi beloofd om steun te verlenen voor de aanvraag van het geassocieerd lidmaatschap van de Nederlandse Antillen binnen de CARICOM. Ook heeft Santokhi een ontmoeting gehad met de premiers van Mauritius en Nieuw-Zeeland, waarmee van gedachten werd gewisseld over de wereldwijde issues en hoe die kunnen worden aangepakt. Verder sprak de president met de secretaris-generaal van de Organisatie van Afrikaanse Staten, het Caribisch gebied en de Stille Oceaan, Georges Rebello Pinto Chikoti. De samenwerking met deze organisatie is van belang om het concurrentievermogen te vergroten en de uitdaging van globalisering aan te gaan. Het accent moet gelegd worden op meer business-to-business relaties en investeringen. Aldus de president. Gisteravond heeft de president samen met First Lady Melissa Santokhi Sinacheri een diner bijgewoond, welke georganiseerd is door de Amerikaanse president en de First Lady. Ter ere van de staatshoofden en regeringsleiders die de algemene vergadering van de Verenigde Naties bijwoonden. De president en zijn delegatie worden vandaag terugverwacht in Suriname.